Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. En een speciaal welkom voor Connemoor, onder leiding van Trudy Baart. Ja, Trudy Baart. Ja, ik denk wel eens. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Feite Damstra. Hij moest onlangs een operatie ondergaan. Nel Hiemstra verblijft nu tijdelijk bij haar zoon in Almere. Adresstrookjes liggen achter in de kerk. Ook ligt er achter in de kerk een lijst waarop u zich kunt aanmelden als vrijwilliger in de deelwinkel. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie. De tweede is bestemd voor de kerk. Dick Wolbers is organist. Lector ben ik zelf. Voorganger is dominee Tietje Hitma. Na de dienst staat er een bakje koffie klaar. Ons intochtlied is Psalm 138, vers 1. Wij zingen dit in die mogelijk staande. Dan wensen wij u een gezegende dienst. Dit is nou stil worden en dus het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat u help is in de namen van de eeuwige, die het hemel en ierde maken had. Die trouw bloot wordt in eeuwigheid en net loswit het werk van zijn handen. Genede maar je me wezen en vrede van Goddesheid,
van de Heer Jezus Christus in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, fijn dat we hier van de morgen bij elkaar wezen kunnen. Het is een snij, maar het koor kon aan morgen. Ik betocht van, dit is voor het eerst, eigenlijk na de corona, volgens mij, dat wij weer een koor in het kerk hebben. Dus dat is gewoon heel bijzonder. Fijn dat je er binnen, dat we mooi met elkaar zongen maaien. Wij willen onder het begin van deze dienst met elkaar bidden en dus leven in Gods hand lezen. Eeuwige, liefdevolle God, dank u wel voor deze nieuwe dag. Voor het leven dat jou is jouwe. En dat wij alles weer in jouw lucht beschermen. Dat wij jouw liefde en trouw ontvangen. En dat we daarvan delen met elkaar. En Heer, wij brengen ik bij jou alles wat moeilijk is. Dat we zwier onttillen, dat we bang van binnen. Dat we verdriet door hebben. En we bidden, Heer, ontfermen jou. Voor al jouw mensen binnen in deze wereld, die het ziekjende binnen, bidden wij, Heer, ontfermen jou. Amen. Wij luisteren naar een lied. Heer, wees mijn gids.
Wij naderen in deze tijd het einde van het kerkelijk jaar. En we komen dan ook bij de lezingen aan het einde van het evangelie dat Jezus Jeruzalem nadert. En ik wil als een woord van leven, als een woord van genade, een richting wijzen voor ons leven, vanmorgen woorden lezen uit 2 Timotheüs 4, de brieflezing die ook bij deze zondag hoort. En Paulus spreekt daar over zijn leven als een dankoffer in de navolging van Jezus en ook uitziende verlangend naar die toekomst van dat de Heer terugkomt. Paulus schrijft: mijn bloed wordt al als een offer uitgegoten. Het moment waarop ik heen ga nadert. Maar ik heb de goede strijd gestreden. De wedloop volbracht. Het geloof behouden. En nu wacht mij de erekrans van de gerechtigheid, die de Heer, de rechtvaardige rechter, aan mij zal geven op de grote dag. En niet alleen aan mij, maar aan allen die naar zijn komst hebben uitgezien. De Heer zal me van alle kwaad redden en me veilig naar zijn hemelse koninkrijk brengen. Hem komt de eer toe, tot in alle eeuwigheid. Amen. Wij luisteren nu naar een lied van Connemore. Is your
Wij luisteren straks naar 2 stukjes uit de Bijbel. Het eerste uit de profetie van Jeremia. Jeremia heeft groot onheil aangekondigd over Juda. Het is in de tijd dat de Babylonische legers in aantocht zijn om Juda en Jeruzalem in te nemen en te verwoesten. En wat wij dan lezen is, nadat het onheil is aangekondigd, een smeekbede van het volk en het antwoord van de Heer. En we lezen uit het evangelie een kleine gelijkenis van Jezus over de farizeeër en de tollenaar. En we willen nu aan het begin van de dienst van het woord bidden om Gods Heilige Geest. Heer onze God, dank u wel dat u ons wilt aanspreken met uw woord. Dat u met ons meetrekt in ons bestaan. Van begin tot het einde, van de oorsprong tot de voltooiing. En wij danken u dat wij daarop mogen bouwen. Dat wij daarop mogen vertrouwen, ons bestaan in uw handen weten. En wij bidden, Heer, om uw Heilige Geest, dat wij uw woorden mogen verstaan. Dat wij daarvoor ontvankelijk zijn. En dat uw woorden werkzaam mogen zijn in ons leven. Zodat wij ook werkzaam mogen zijn voor uw evangelie in deze wereld. Dat uw goede nieuws en de praktijk van uw liefde ook in ons bestaan handen en voeten mag krijgen. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Jeremia 14, vers 7 tot 10. Heer, al getuigen onze wandaden tegen ons, grijp toch in omwille van uw naam. Talloze malen waren wij u ontrouw. Wij hebben tegen u gezondigd. Bron van hoop voor Israël, redder in tijden van nood. Waarom bent u als een vreemdeling in dit land? Als een reiziger die maar 1 nacht blijft? Waarom bent u als een radeloze man, als een soldaat die ons niet kan redden? U bent toch in ons midden, Heer? Wij behoren u toch toe? Laat ons niet in de steek. De Heer zegt over dit volk, maar al te graag dwalen ze weg. Ze sparen hun voeten niet. De Heer schept geen behagen meer in hen. Nu brengt hij hun wandaden in rekening. Nu bestraft hij hun zonde. Gaat u zingen. Amen.
tweede schriftlezing is uit Lucas, Lucas 18, vers 9 tot 14. Met het oog op degenen die zichzelf rechtvaardig vinden en anderen minachten, vertelde hij de volgende gelijkenis. 2 mensen gingen naar de tempel om te bidden. De een was een Farizeeër en de andere een tollenaar. De Farizeeër stond rechtop en bad bij zichzelf: God, ik dank u dat ik niet ben als de andere mensen, die roofzuchtig of onrechtvaardig of overspelig zijn. En dat ik ook niet ben als die tollenaar. Ik vast 2 maal per week en draag 1/10 van al mijn inkomsten af. De tollenaar echter bleef op een afstand staan en durfde niet eens zijn blik naar de hemel te richten. In plaats daarvan sloeg hij zich berouwend op de borst en zei: God, wees mij zondaar genadig. Ik zeg jullie, hij ging naar huis als iemand die rechtvaardig is in de ogen van God. Maar die ander niet. Want wie zichzelf verhoogt, zal worden vernederd. En wie zichzelf vernedert, zal worden verhoogd. Con Amor en de gemeente zingen nu: Er is een God die hoort. Con Amor het eerste couplet en wij samen 2 en 3.
moet eerst eventjes zeggen van, in de coronatijd, er is een filmpje op internet van dat jullie zingen van Nou ook van Jezus leefde jongen. En dat, in de coronatijd hebben we dat een aantal keer op de schermen gehad hier toen we niet mochten zingen. Maar wat is het toch prachtig om nou weer met elkaar hier te zingen. Dat is heel, heel veel fijner. Ja. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Broers en zusters. Ik ging gisteravond een beetje laat naar bed. En dat heeft zo moeten zijn, want toen maakte ik iets heel moois mee. Want het was dus al laat en toen hoorde ik buiten gepraat en wat geschreeuw en gedoe. En dat gebeurt wel vaker van jongeren die dan uit Hallingen terugkomen en dan, nou ja, gefeest hebben. Maar dit hield me aan en het was ergens vlak bij ons en het bleef maar. Ik dacht, ik moet even buiten kijken wat hier aan de hand is. Een beetje spannend, dus buitenlicht aan, deur van het slot, kijken. En toen stonden daar 3 jongens vlak voor de oprit bij ons, met de fiets. En ik daar naartoe en ik zei, wat is hier aan de hand eigenlijk? En 1 jongen die liep weg toen en 2 andere jongens die vertelden, ja, wij zijn op weg naar huis, naar Witmarsum, maar hij wil niet mee, hij wil de andere kant op. Hij zegt dat we die kant op moeten voor Witmarsum. En hij heeft een slokje te veel op natuurlijk, dus hij was niet voor reden vatbaar. En daar stonden ze. Wat nu? En ze zeiden erbij, maar we willen hem hier niet alleen achterlaten, want dat vertrouwen we niet. Dus ze wilden hem mee hebben. En wat nu te doen? En ze zeiden, wij Jessie Memo bellen. Nou, dat moet dan natuurlijk, wij Jessie Memo bellen. En ze zeiden ook nog tegen die jongen van, ja, nou heel boervrouw ik nog wekker makken. Juno was dorst. Ja. En zo ging dat. Maar zij gingen met hem opbellen. En toen zeiden ze tegen mij, nou, u kunt wel naar binnen toe gaan en wij redden dat verder. En even later toen zag ik ook inderdaad een auto aankomen, dus ik vertrouw erop dat het goed gekomen is. Ja. Maar eigenlijk, ja, zo'n bijzonder verhaal. Want toen het nog binnen was, dacht ik, oh, zo'n groepje jongeren met te veel drank op en geweld en geschreeuw en gedoe. En dan daarheen gaan, dat was zo, nou, toen maar, laat ik het maar doen. En dan zijn er 2 van die hele aardige jongens. Die hun vriend niet in de steek willen laten, al is hij zo dwars als een kanon. En dat ze zijn moeder gaan bellen. En dat is toch fantastisch. Dan denk ik, oh, wat ben ik blij dat ik dat heb meegemaakt. En dan kom ik bij die gelijkenis van die farizeeër en die tollenaar. En dan zie ik zo voor me dat zo'n farizeeër dan denkt van, oh, dat zit ook bij mij, hè, die farizeeër. Nou, gelukkig dat ik daar niet te veel mee te maken heb. En die tollenaar, die eigenlijk gewoon midden in de penarie zit. En daar gewoon midden in die sores. En beide bidden ze. Maar die farizeeër die is ver weg van God en ver weg van zijn medemensen. En die tollenaar die is er middenin. Bij zichzelf, bij de medemensen die hij kwaad heeft gedaan. En hij is bij God. Al weet je dat misschien niet eens. Maar hij bidt. En dan zie ik dat zo voor me. Ja, dan denk ik ja. Dus als ik daar een beetje zit van, wat is daar buiten? Dan lijk ik een beetje op die farizeeër. Van daar wil ik niet mee te maken hebben. Als ik daar dan opeens middenin sta, dan zie ik zomaar die tollenaar voor me die daar midden in de penarie zit. Maar wel heel dicht bij de medemensen. Dat je je vrienden niet in de steek wil laten. En dicht bij God.
ja, hè, we zeggen vaak God is vader, maar God zou ook een moeder kunnen zijn. Wij gaan met hem even bellen. Ja. Zo wil God bij ons komen. En dan denk ik, ja, zo mag het dus zijn, hè, in ons leven. Als er van die situaties zijn, dat het allemaal anders gaat dan je gehoopt of verwacht had. En als mensen dwars zijn, als het niet meer wil, dat je dan toch de vriendschap vasthoudt. De zorg voor elkaar. En dat je weet, ik kan iemand om hulp vragen. De moeder, de vader, God kun je om hulp vragen. En meer heb je niet nodig. Wat een rijkdom. Dat is het verhaal van de Farizeeër en de tollenaar. En het is zo'n beeldend verhaal dat je zomaar weet op welke plek je wilt zijn. In de verbinding. Die tollenaar, dat was een zondaar. En bij zondaar dan denken wij heel gauw aan, ja, dit is fout en dat is fout en dat is fout en dat is fout. Maar zondaar, dat betekent eigenlijk dat je het contact met God bent kwijtgeraakt. Maar die tollenaar die verbindt zich opnieuw met God. Dat is de biddende zondaar. Die zich opnieuw verbindt met God. En die rechtvaardige Farizeeër die verbindt zich nergens meer mee. Alleen bij zijn eigen gevoel van ik red het wel. Dus dat verhaal, ja, Jezus zegt wie zichzelf verhoogt, wordt vernederd. En wie zichzelf vernedert, zal worden verhoogd. Nou, die vernedering is dat je bij die bodem komt, waarop je voelt hoe belangrijk vriendschap en trouw is. En hoe belangrijk het is dat je de moeder of de vader te hulp kunt roepen. Dat is die nederigheid. En dat is de redding die Jezus brengt, die zelf nederig wordt, die zelf tot op de bodem gaat en de Vader om hulp vraagt en in verbinding blijft met de Vader tot het einde toe. Maar dan hebben we het verhaal van Jeremia. En als we dan in dezelfde beelden blijven, dan is het in de tijd van Jeremia zo, in de geschiedenis van Jeremia, dat de moeder niet thuis is. En dat de moeder zelfs geen gehoor wil geven. Zo staat het in het boek van Jeremia. Dat God zegt, mijn volk is zo ver afgedwaald, het heeft er zo puinhoop van gemaakt, het recht omgekeerd, mij niet meer gediend. Ik wil niks meer met ze te maken hebben. Hij laat Jeremia een linnen gordel ergens in een grot brengen. Die moet daar een poos blijven liggen. En dan een tijd later moet Jeremia daar weer heen gaan en dan ziet hij die gordel. En die gordel is helemaal vergaan. En zo zal het gaan met mijn volk, zegt God tegen Jeremia. En jullie kennen misschien ook dat verhaal van die pottenbakker. Ja, het staat er zoals het er staat, dat God zichzelf vergelijkt met een pottenbakker. En als er een schepping is mislukt, dat hij hem af kan breken en opnieuw kan kneden en iets nieuws maken. Israël als een mislukte schepping. Ja, en wat dan? God zegt tegen Jeremia, ik zal niet meer naar mijn volk luisteren. Zeg tegen mijn volk, ik zal niet meer naar jullie luisteren. En Jeremia is er helemaal mee aan. Hij zegt zelf ergens van, ik wou maar dat ik niet geboren was. En ik wou maar dat ik mijn mond kon houden.
Maar hij kan zijn mond niet houden. De woorden branden in zijn ziel. Ze moeten eruit. Het is echt een aangrijpend verhaal, het verhaal van Jeremia. Maar hij kan niet anders dan zeggen dat God Israël niet meer zal horen. En dat het land verwoest zal worden en dat de mensen weggevoerd zullen worden. Dat zal gebeuren in de Babylonische ballingschap. Nou, en midden in dat geheel staat dan deze belijdenis, dit gebed van het volk, dat wij gelezen hebben. Heer, al getuigen onze wandaden tegen ons, grijp toch in omwille van uw naam. Laat ons niet in de steek. En dan het antwoord van God, hè? Maar al te graag dwalen ze weg. Ze sparen hun voeten niet. De Heer schept geen behagen meer in hen. Nu brengt hij hun wandaden in rekening. Nu bestraft hij hun zonde. Dat is het verhaal van Jeremia. En er zijn dogmatieken volgeschreven over de wil van God en de eigenschappen van God. En als je probeert om op een rijtje te krijgen hoe God aanwezig is in het verhaal van Jeremia, dan kom je daar niet uit. Dan kan het niet anders dan dat je hele rare godsbeelden krijgt. We kunnen dat niet in een schemaatje duwen. Maar als je het verhaal van Jeremia leest, dan voel je wel hoe groot de betrokkenheid is tussen Jeremia en God en het volk. En hoe in de loop van de geschiedenis van het volk God betrokken is. Ook juist in zijn woorden van, ik luister niet meer naar jullie. En dat door alles heen je voelt hoe het volk God aan het hart gaat. Ook in het niet luisteren. Maar het is wel dat moment van dat het volk zo ver is afgedwaald. En van het niet meer luisteren. En zulke situaties kunnen er zijn, hè. Gisteren liep dat goed af met die jongens daar en ze bellen hun moeder en ze komt. Maar er zijn situaties waarin het niet goed afloopt. En er zijn zoveel situaties in onze wereld waarin het niet goed afloopt. Met jongens, met volwassenen, met kleine kinderen. Geweld, oorlog, onrecht. Dat mensen niet meer weten waar ze het zoeken moeten en van het kastje naar de muur gestuurd worden. Het kunnen boeren zijn. Het kunnen mensen zijn die hun energierekening niet meer kunnen betalen. Het kunnen mensen zijn die in een stad gevangen zitten in Oekraïne die gebombardeerd wordt. Momenten dat je denkt, is er nog een God die hoort? We hebben ervan gezongen, maar soms lijkt het dat God gewoon niet hoort en niet wil horen. En dat is het verhaal van Jeremia. Maar dit is niet het hele verhaal van Jeremia. Dit is Jeremia 14. In Jeremia 29 tot 31, lees het thuis maar eens na. Daar staat een brief van Jeremia aan de ballingen. Het is ondertussen gebeurd. Juda is ingenomen en verwoest. Jeruzalem is verwoest. De tempel is verwoest. De spullen meegevoerd naar Babel. De mensen meegevoerd naar Babel. En daar stuurt Jeremia een brief aan de ballingen. Een troostbrief wordt dat genoemd. En daarin staat dat God zelf zijn wet in het binnenste van mensen zal leggen. In hun hart zal schrijven. En dat God hun God zal zijn en dat zij zijn volk zullen zijn. En dat niemand meer mensen hoeft te leren over God, want dat iedereen God vanuit zijn hart kent.
Dat is de belofte die klinkt in die troostbrief van Jeremia. En zo mogen wij door de wereld gaan. Dat we ons als die tollenaar verbinden gewoon met onszelf en met alle mensen die met hun beide benen in de dagelijkse klei staan, met alle goed en kwaad. Dat we ons verbinden met elkaar en met God, dat we blijven roepen aan Mem, aan Hoyt om hulp. Dat we blijven zien hoe er onrecht is en afdwalen van God in deze wereld. En dat we de verwoesting durven aan te zien. Maar dat we weten van die troostbrief. Dat God zelf zijn woord in ons hart legt. Het woord dat mens geworden is in Jezus. Heel dicht bij ons en voor ons uit. Dat is de belofte waar wij van leven. En die ons in vreugde doet gaan door deze wereld. En overal de sporen van God ontdekt. Waar liefde is en goedheid en trouw. En zo mogen wij vol verwachting gaan zoals Paulus ging. Vol verwachting van de komst van Gods koninkrijk. Dat God ons thuis brengt. Amen. Wij willen nu luisteren naar een lied van Connie Moore. My Lord, He has come.
Wij willen nu ons geloof belijden. Ik wil een geloofsbelijdenis in een eigen tijdse bewoording voorlezen voor jullie. En daarna zingen we als antwoord gezang, even kijken, 412, vers 3 en 6. En zullen we dat staande doen. Wij geloven in God de Vader, begin en einde van alle leven. Hij is het die elk leven richting en zin geeft. Hij heeft de mens als man en vrouw geschapen om met en voor elkaar te leven in lief en leed. Wij geloven in Jezus, Zoon van God, geboren uit Maria om mens te zijn voor allen. Hij ging ons voor op de weg naar goedheid. Hij wees de weg naar vrede, waar mensen voor elkaar geen vreemden, maar vrienden zijn. Wij geloven in de geest die vrede en geluk is, in wie wij gemeenschap vormen. Gods kerk in dienst van de mensen. Hij bezielt ons met de bereidheid Jezus na te volgen. Hij wijst ons de weg naar een betere wereld, naar het land van belofte. Amen. Amen.
Wij willen nu met elkaar bidden. Ik zou vandaag willen bidden voor Nel Hiemstra. Er werd al gezegd dat er adresstrookjes voor haar liggen. Ze is bij haar zoon de laatste tijd. En ik vroeg van de week aan haar dochter hoe het met haar is. En toen hoorde ik dat ze gevallen is. Heel naar. Een heel blauw gezicht en zere knieën. En Tjitske vroeg van, misschien willen jullie kaartjes sturen, want daar wordt ze heel blij van. Dus ze is heel blij met de kaarten, dus stuur een kaart. Met een heel Hiemstra. En misschien willen jullie meer noemen voor de gebeden. Nou, kan dat. Of om te danken, of om te bidden. Ja, voor de slachtoffers en de nabestaanden van het ongeluk op de Waddenzee. Ja, ja. Wij gaan met elkaar danken en bidden. En jullie gaan op het eind zingen, hè? Het God van Vieren Heinrich Heitet. Onze Vader, dat zingt het koor. Heer onze God, dank u wel dat wij hier samen mogen zijn. Bidden en zingen en luisteren naar uw woord. Elkaar ontmoeten en u ontmoeten. Weer voelen dat wij verbonden mogen zijn. Met onszelf en met u en met elkaar. Dat wij ons leven aan mogen zien met alles wat er is aan licht en donker, aan moeite en geschreeuw, aan zorg en geweld. En dat er tijden zijn dat het is dat u niet meer hoort, dat u er niet meer bij bent. Maar God, dat wij ons uiteindelijk mogen laten troosten. Dat u diep in ons bent, in ieder mensenkind van u. En dat wij dat mogen leven en dat mogen verwachten. En dat wij zo als pelgrims onderweg mogen zijn. Naast elkaar en voor elkaar. Op weg naar u. Wij danken u, God, voor al het goede. En wij bidden om mensen die in nood zijn. Overal waar geweld en onrecht is, waar mensen geen gehoor vinden, waar mensen geen veilige plek hebben. En wij bidden voor mensen die leiding geven. Wij bidden om inzicht, om wijsheid. Ja, om uw liefde. Dat die mag doorwerken in het werk van mensen. Wij bidden God voor mensen die ziek zijn. En u weet welke namen welke mensen wij in gedachten hebben. Vandaag noemen wij de naam van Nel Hiemstra. En wij bidden om uw liefde. Dat zij die mag ervaren. Wij bidden God voor mensen die leven met gemis, met verdriet. Heer, dat uiteindelijk uw troost daaronder mag zijn. Wij bidden God voor elkaar
onderweg in deze wereld. Bemoedig ons, geef ons vreugde. Geef ons de kracht om uw liefde te delen in deze wereld en uw toekomst voor ogen te houden. Wij bidden God voor mensen die door rampen getroffen zijn. Wij denken vandaag in het bijzonder aan de mensen die zijn omgekomen, verwond geraakt, hun naasten, hun nabestaanden bij het ongeluk op de Waddenzee. Heer, zo ineens dat er zoiets gebeurt. Wij bidden om uw licht, uw troost. Zo brengen wij alles bij u, Heer. En in de stilte willen wij bij u zijn en naar u luisteren. En wij bidden u, God, hoor ons in Jezus' naam. Amen. Dan is het nou tijd voor de collecte. En na de collecte zongen wij Michael Amore, de slotlied gezang 416.
Wij zijn bijna aan het einde van deze dienst gekomen. Fijn dat we hier zo allemaal samen konden zijn, samen zingen. Het koor Connemoren, heel hartelijk bedankt voor jullie medewerking aan deze dienst. En we kunnen er best een applaus geven. En ik mag er ook bij zeggen dat als mensen nou zin krijgen om mee te zingen met Connemoren, dan moet je gauw aanmelden of kom gewoon maar eens een keer meezingen, want dat willen ze heel graag. Dus allemaal erbij. Ja, ik wil ook nog even herinneren aan de afkondigingen van Er is zometeen koffie, welkom. De adresstootjes voor Nel Hiemstra. En de deelwinkel op 1 november om 4 uur 's middags, dinsdag 1 november, wordt de deelwinkel officieel geopend door wethouder Marianne Poelman. Allemaal welkom. En daarna is die iedere dinsdagmorgen open, vanaf 9:30 tot 11 uur. En dinsdagsmiddags de eerste dinsdag van de maand. En we willen nog heel graag vrijwilligers erbij die daar gewoon dan even helpen met een kopje koffie en schenken, een praatje maken, mensen rondleiden in de winkel. Heel leuk om te doen. Dus achterin ligt de intekenlijst, dus geef je op als vrijwilliger. En dan mogen wij gaan. Elk naar onze plaats in de wereld. Met de zegen, met de goede woorden van God, om ook tot zegen te zijn. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen.